Maar hier die 6500 die Ford, hè? Zo'n mooie 16 in de dubbel, hoor. Ja. Ja. Gerard had een bepaalde strategie. Hij zei, ik probeer op links te houden, maar dan heb ik zoveel te willen. Ja. Ja, Gerard had een beetje de strategie zoals jij gisteravond uitfietsen. Ja. Ja. Nou,